Hallo, mijn naam is Stefano van Leeuwen en vandaag maken we Redvel over het gebak. Voor de Redvel gaan we beginnen met het maken van de vulling. Deze vulling moet eventjes een nachtje opstijven in de koelkast, dus je moet deze altijd even een dag van tevoren gaan klaarmaken. Ik heb hier 345 gram room. Dat gaan we straks verwarmen tot ongeveer 50 graden. De room zetten we alvast eventjes op een laag vuurtje. Dan heb ik hier 50 gram gesmolten witte chocolade. Dat doen we eventjes in een litersmaatje. Daar voegen we 75 gram roomkaas aan toe. Wij gebruiken hier de roomkaas van Arla. Dat vind ik het beste merk. Die is gewoon mooi zacht, goed van smaak. Ik geloof dat je deze ook in de winkel kan kopen en dan wordt die verkocht als cream cheese. De room is nu 50 graden geweest. Dan voegen we dit toe aan de chocolade en roomkaas. De warmte van de room zorgt er nu voor dat de chocolade zal smelten. Dat betekent dat we hem nu eventjes met de staafmixer helemaal goed glad kunnen mengen. Daarna gaan we 2,5 gram gelatine met 13 gram water toevoegen. Ik heb dat alvast eventjes van tevoren laten wellen. Het wellen doe je zodat de gelatine het vocht opneemt en straks dus goed kan werken in het product. Dan gaan we nu de room, chocolade en roomkaas eventjes met de staafmixer goed doormengen. Altijd als je de staafmixer gebruikt, even schuin in de vloeistof gaan. Dit zorgt ervoor dat je zo min mogelijk luchtbellen in het mengsel rondslingert. Als dat goed door elkaar heen is gemengd, dan heb ik hier 2,5 gram gelatine en 13 gram water. Dat hebben we natuurlijk even van tevoren afgewogen. Dat heb ik weer gesmolten en dat voegen we nu weer toe. Dit zal zorgen voor wat stand in de vulling. Ook dit gaan we weer eventjes goed doormengen. Als dit helemaal goed vermengd is, dan voegen we nog 15 gram citroensap toe. Dit zal zorgen voor een lekker zuur smaakje. En dan is de vulling af. Dan moeten we eventjes een nachtje laten rusten. Als alles goed vermengd is, gaan we eventjes in een klein bakje gieten. En dan gaan we deze gewoon in de koelkast even laten opstijven. Dit zorgt ervoor dat de chocolade goed uit zal harden en dat de gelatine zijn werking gaat doen. Dat betekent dat we morgen mooi op kunnen kloppen en dan mooi op kunnen spuiten als vulling. Hier gaat nu een deksel op en dan zetten we hem in de koeling. We gebruiken een wat groter, platter bakje. Dit zorgt ervoor dat hij sneller zijn warmte kwijt kan. Dit betekent ook dat er minder condens in de koeling zal ontstaan. En dus minder snel last van bijvoorbeeld schimmel of dat soort dingen. Oké, dan gaan we het beslag maken voor de Red Velvet Cake. We beginnen met 75 gram boter. Die is op kamertemperatuur, zodat die lekker zacht is. En daar doen we 250 gram suiker bij. En dat gaan we samen helemaal glad kloppen in de machine. Als de boter en suiker goed gemengd zijn, dan gaan we 75 gram zonnebloemolie toevoegen. We laten hem dan tussendoor eventjes draaien, zodat het allemaal goed vermengd wordt met de boter en de suiker. En alle ingrediënten zijn hiervoor op kamertemperatuur. En dat zorgt ervoor dat hij zometeen gewoon beter mengt en niet in de schift zal gaan. Als dat deel goed vermengd is, gaan we 90 gram ei toevoegen. Doe dit in 3 delen, zodat hij ook weer eventjes de tijd heeft om het goed op te nemen. Als dit allemaal goed door elkaar heen gemengd is, gaan we de droge stoffen even zeven. Ik heb hier 7 gram cacaopoeder, 2 gram bakpoeder, 245 gram bloem en 5 gram baking soda. De baking soda en de bakpoeder zal ervoor zorgen dat de cake zo meteen mooi luchtig wordt. En dan gaan we nu de droge stoffen met de spatel eventjes door het beslag heen mengen. Ik doe het ook weer in 3 delen. Dat zorgt ervoor dat het gewoon wat makkelijker vermengt. Als het beslag goed vermengd is, kunnen we hem weer onder de machine zetten. Gaan we nu 80 gram room, 165 gram melk en ongeveer 2 gram kleurstof toevoegen. Dit gaan we eventjes kort warm maken. En als het ongeveer 45, 50 graden is, doen we het in delen bij ons beslag. En dan kloppen we hem nog eventjes mooi luchtig door. De kleurstof zorgt voor de mooie rode intense kleur van de cake. De room is nu 47 graden, dus ik ga hem nu in een paar delen toevoegen aan het beslag, terwijl het beslag draait.
Dat zorgt ervoor dat hij mooi toch nog een beetje luchtig slaat en dat hij alles goed vermengt. Let er wel op bij het toevoegen van de room dat de machine in de laagste versnelling staat. Als die dit niet staat, dan zal die alles eruit willen gooien. En dan moet je straks heel je keuken weer gaan opruimen. Dus dat is ook niet handig. Het beslag van mij is nu helemaal goed gemengd. Ik ga nu eventjes een bakvorm voorbereiden. En dan gaan we het beslag afbakken. Nou, het beslag is klaar. Dan gaan we nu eventjes de bakvorm prepareren. Ik persoonlijk werk nu eventjes met een stukje bakpapier wat ik even op maat heb gesneden van de bakvorm. Doen we een klein laagje bakspray in de bakvorm. Dit zorgt ervoor dat het bakpapier goed op zijn plek blijft zitten. Mocht je nou thuis een hele goede bakvorm hebben met een hele goede anti-aanbaklaag, dan zal dit niet nodig zijn. Dan gaan we het beslag nog even één keer kort doormengen. En dan gieten we hem in de bakvorm. En dan willen we ervoor zorgen dat we een mooi dun laagje beslag in de bakvorm doen. Dan kunnen we straks het gebakje in meerdere lagen opmaken. Dus hoe beter je hem nu verspreidt, hoe mooier het eindresultaat zal zijn. Als het beslag goed verdeeld is in de bakvorm, gaan we even een paar keer tikken op de werkbank. Dat zorgt ervoor dat het beslag nog mooier recht gaat liggen. En dan kunnen we gaan afbakken. Dan gaan we de Red Velvet Cake nu afbakken. We bakken hem op ongeveer 195-200 graden af. We doen het op een vrij hoge temperatuur, omdat het beslag dun is. Als we hem dan op heel lage temperatuur gaan bakken, dan zal de binnenkant heel droog zijn als hij uiteindelijk een beetje kleur gaat krijgen. We bakken hem ongeveer voor 7 of 8 minuutjes, tot hij een mooi goudbruin laagje krijgt aan de bovenkant. En we gaan straks tussendoor nog even voelen of de cake ook gaar is. De Red Velvet heeft nu ongeveer 11 minuutjes in de oven gezeten. Dan gaan we even testen of die gaar is. Een hele makkelijke manier om dat te testen is even licht indrukken aan de bovenkant. Als je merkt dat het beslag mooi terugveert, dan is die gaar. Dus deze is gaar. Gaan we hem even uit de oven halen. En dan gaan we hem zo meteen lossen als hij een klein beetje afgekoeld is. De Red Velvet beslag heeft nu goed af kunnen koelen. Dan gaan we nu eventjes omdraaien. Ik heb de zijkantjes eventjes losgesneden waar nog geen bakpapier zat. In één keer omdraaien. En dan kunnen we het bakpapier mooi lossen. Het Red Velvet biscuit is nu goed genoeg afgekoeld. Ik heb al wat rondjes uitgestoken. Leg ik even apart op een plaat. De resten van het beslag gaan we zo meteen even drogen in de oven. Dit zorgt ervoor dat je straks mooie decoraties ervan kan maken. De vulling voor de Red Velvet heeft nu tijd genoeg gehad in de koeling om even goed op te stijven. Zoals jullie zien blijft hij zelfs helemaal mooi staan in het bakje. Gaan we nu even kort opkloppen. Klop hem niet te lang op, want het zuur van de citroen kan ervoor zorgen dat het gaat schiften. Ik heb de vulling nu heel even kort opgeslagen. Zoals jullie zien heeft hij al een mooie stand. Zorg ervoor dat er niet te veel lucht in zit, want het zal er alleen maar voor zorgen dat hij minder glad wordt. Dus als je ziet dat de vulling er zo uitziet, kan je hem gaan gebruiken. Als de vulling stijf genoeg is, gaan we even een spuitzak vullen. Als het goed is, kan iedereen een spuitzak kopen bij bijvoorbeeld een HEMA of online op internet. In de spuitzak heb ik een rond spuitmondje zitten. Mocht je geen rond spuitmondje hebben, kan je ook gewoon een gat afknippen of een stukje afknippen. Hij zal er iets minder mooi rond worden, maar voor thuis is het geen probleem, denk ik.